Bioboer Botmas van Engwirm levert zo'n kwart warme miel om Probo Dokkum. Via deze wij willen ze zien naar het eten op de werkvlier en het effect van zonder eten in de lette werkuren van de werknemers. We zijn nu correct een project starten met Probo, met Interzorg uit Assen en met Berends en dus met Botmas. En daarin ben we aan het onderzoeken wat al de voordelen binnen van de korte keten. En om echt te bewijzen dat van ons zo'n groen, zo'n planten komen en zo'n voeding en zo'n mensen. En ja, dat is een prachtig project wat we nu correct mee starten. Botmas had ons benaderen met dit idee en dat sluit eigenlijk wel heel mooi om bij hoe we graag met onze medewerkers omgaan willen. We willen ze heel graag iets extra's bieden. Plus, dit binnen hele hudde werkers die de hele jongen nog trom hadden. En dan is een goede voedzame maaltijd wat extra vitamines is wel heel mooi. We leveren nu de bewaargrieten zoals de siepels, de hierappels en de wjattels. Maar ook vast vanuit het land zoals de boerenkool. En dat maakt natuurlijk ook de kracht wijs van de korte keten. Dat is dus oogsten van het land, snijden en eten. En op die manier is volle mogelijk voedingswaarde behouden. Want een van de redenen dat het minder voedingswaarde oerhuist in eten is bijvoorbeeld de lange transporttijden, de lange opslagtijden. En die kunnen we in de korte keten natuurlijk voorkomen. Een soort goede ideeën. Maar uiteindelijk draait het om de werknemers zelfs. Had die hier in de toekomst belang bij? Ja, ik denk het wel. Het is wel goed dat er op het bureau echt gewoon niet krijgen is. En ja, dat is wel bevorderlijk. Ja, als dit een succes is en dat de medewerkers inderdaad enthousiast blowen, dan willen we dit heel graag op wat langere termijn gewoon trots zetten. En maar we zien dat we dat elke dag doen of een aantal keer in de week. Maar dat is wel het plan, ja.